En u maakt ook... Nee, ik ben van Ede. Mijn voorvader waren straatveger. Ik heb van Het scheelt er een paar honderd euro als een kast weer anders had. Als wij lekker kijken, dan scheelt dat 200 euro. Ja. Iedereen zegt jij wil wel wat zeggen over de hoofd. Ja, dan moeten we even naar het andere beeld. Hello, and I believe you are one of the expositors. How long have you been painting? I'm not a painter, I'm a sculptor. Oh, you're a sculptor, okay. Yeah. Which one is your work? In France. In France, the one with the big hats? No. It's fabulous as well. It's very rough. How long have you made this? How long ago? 2 months ago. I made it very quick. It's more, Okay, but it's more like a sketch. Yeah, I like the texture. Yeah. It's very strong. Yeah. And how long does it take to finish this piece? Only 1 day, but Okay, but it has to dry. yeah. You have to fire it. Yeah. So this is also ceramic. It's fake bronze. Make the patina Okay. like bronze. Okay. And I like the texture of the ceramic. all right. Okay, it's fabulous. And how long have you been active as an artist? 10 years. 10 years. So you always did portrait, or do you do other kind of objects with the? Cupboard is a lot of work. So do you exhibit around in the hall? Okay, that's wonderful. Yeah. Okay, I'm glad to have a chance to meet you. So I wish you success. You're as well. welcome. Yeah. All right. Bye. En die klats kunnen. Deze mochten wij van Caroline aan, want die elkaar zelf gemaakt, maar die willen het niet. Ja, maar ze was eigenlijk zelf helemaal niet mee. Dus, en toen zei ze, nee, die gaan we niet op, maar ik zeg, nou, ik vind het past hier wel. Nee. Dus we hebben hem gisteravond ingepast. We hebben hem prachtig. Elias Mot, dat is een heel apart schilderij. Ja, dank u. Het is houtsnijwerk. Geschilderd houtsnijwerk. Ja, het is van ongeveer 60 stukjes. Ja. Van hout, zo kleine stukjes bij elkaar geplakt. Van dichtbij is het een beetje onduidelijk, hè? Ja, van dichtbij is een beetje van de landschap, van de afstand. Hoeveel meter is dat meestal het beste? Ja, dan zitten we vanaf 3-4 meter, dan is je beter. Nou, dat moet je ook zien. En als het dichtbij is, dan wordt het allemaal wolkjes. Ja, als hij denk 10 meter nog beter is, ja, nog dan heb je het perfect. Ja. Nou, ik vind het wel heel apart. Ja, dankjewel. Ja, het is jullie ook de enige hier die dit heeft. Ja. Ja, dus eigenlijk zou het in het loon moeten hangen, vind ik.
Maar goed, ja. Knap hoor. Vertel een beetje over jouw inspiratie van de koningin. Hoeveel dagen ben je bezig? 2 bij oma gemaakt. Hoe lang geleden? 2 maanden. 2 maanden geleden, oké. En ga je nog verder met andere beelden ook maken? Ja? Vind je leuk om te doen? Je kunt het ook maar zien. Ja. Mag je even kijken wat jij nog hebt? Oké. Vertel maar. Dit vind ik ontzettend mooi. Deze heb ik nog van mama gemaakt. Oh, dit is van mama. Oké. Je hebt dus voor moeder dan gemaakt. Oké. Oh, dat is zo leuk. Ja. En mag je ook veel tekeningen thuis? Ja, Oké. veel te veel eigenlijk. Oh, veel te veel. Dat is goed, toch? Dankjewel. What's your name? My name is Hanneke Hielkema, Yeah. and I live in Veldhoven near Eindhoven. Yeah. And I work with different materials. Why do you use animals as the motive for your portrait? Yes, I think I always see animals in clouds, Yeah. in the sky, and on floors. I don't know why. And this particular portrait, how long ago have you made this? This I made in January. Earth colors, and then all different. And the format, are they always so big like this? Yeah, mostly 150 Okay. and 115. Okay. A lot of water. It's lots of details work on this piece. Yes. So it's a really All kinds of exciting animals, like to look. a little dog. Yeah, I see And all a kind kind of of birds parade. and rabbits and rats and dogs. Yeah, it's so beautiful. thank And the you. expression on the eyes it gives us something mysterious. Thank you. Now one portrait of the Queen is in Amsterdam on Prinsengracht, Okay. Hotel Pulitzer. Okay. And, Oh, that's yes, this that's now very at nice. this moment Yeah. Okay. makes me proud. My Of course, work. I yeah, like yeah. to show Yeah, people and enjoy congratulations. my work. Okay. Yeah. Okay. Thank you very much. Okay, Yeah, thank you. Bye.